allemaal, welkom bij een nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag en ik ben aangekleed. Anders dan dat ik eigenlijk zou willen, ik wilde vandaag namelijk mijn rode jurkje aan doen. Maar nu ik buiten kijk, ziet het er best nog wel een beetje grauw uit. Ik weet niet of het warm of koud is buiten. Dus ik heb lekker dit t-shirt aangedaan, een lang t-shirt en er staat Tokyo op. En een lekkere zwarte legging eronder en mijn boze schoentjes. Toch nog wel een beetje fris, denk ik, buiten. Maar we gaan het zien. In ieder geval ben ik in ieder geval wakker, aangekleed en al. Heel licht make-up opgedaan, mijn haar gedaan, aangekleed, spullen gepakt. En het is nu 5 minuten voor half. Dus over 5 minuten vertrek ik naar school. En verder zien we wel hoe en wat. In ieder geval zie ik jullie vanmiddag. Ik ben thuis! Yay, eindelijk! Ik ben al een tijdje thuis hoor, by the way. Maar ja, het was een drukke dag vandaag. Of ja, drukke, het was vooral namelijk een moeilijke dag. Ik heb besloten om de avondvierdaagse volgende week te gaan lopen in plaats van deze week. Puur omdat ik nog even een weekje rust kan houden dan. En ja, het komt me gewoon wat fijner uit. Wat ik dan wel ga doen deze... Ja? Wat hier? Wat doen? Knoppen pikken. Oh, en nu zijn ze weer weg. Oké. Okay. Pasta. Ze eten pasta. Ja. Oh, nou dan moet ik daar maar gaan eten, hè? Ja, dan moet je opschieten. Ja. Je zult niet helemaal klaar bent. Goed, ik ga dus even over slapen vanavond. Dat wilde ik het ook even over hebben. Ik ga mijn tas in, mijn schooltas inpakken. Neem morgen een andere schooltas mee. En ik ga mijn gewone tas inpakken. Of mensen mijn slaaptas inpakken. Ik ga daar dadelijk slapen, want er komen mensen voor de kozijnen. Aanstaande, of nee, niet aanstaande, morgen komen ze al. Om het op te meten, namelijk eind september, begin oktober, krijgen wij kunststof kozijnen. En dat moet natuurlijk opgemeten worden. En ze staan hier al om 6:30, 7 uur voor de deur. Dus dat is ontzettend vroeg. Dat betekent dat ik eigenlijk dan om 5:30 mijn bed uit zou moeten. Wat ik natuurlijk niet wil. En daarvoor ga ik bij mijn opa en oma slapen, zodat ik wel gewoon een normale tijd mijn bed uit kan. Ik heb mijn nagels by the way gelakt. Ik heb ze, ja, het is zalmroze-achtig gelakt. Heel mooi kleurtje van de Big Bazaar. Niet verwacht dat het de kleur zo mooi zou zijn. Hij is heel cool. Dus dat heb ik gedaan. Ondertussen ben ik nog even een filmpje aan het kijken. Ik ga nu verder met mijn tas inpakken. En dan ga ik heel goed bij mijn opa en oma pasta eten. Goedemorgen allemaal. Ik ben inmiddels wakker, aangekleed. Ik heb best wel oké geslapen. Ik ben alleen heel vaak wakker slapen geweest vannacht. Maar verder heb ik ja, op zich wel goed geslapen. Ik ben me zwakker, ik heb lekker gedoucht, of tenminste gewassen, aangekleed. Ik heb deze jumpsuit vandaag aan, deze heb ik van mijn opa en oma gehad. Die heb ik vandaag aan met mijn bootschoentjes. En ik doe er voor de zekerheid, omdat het ziet er nog somber uit buiten, neem ik dit zwarte spijkerjasje mee. Dus ja, dat neem ik mee. Mijn tas is ook al ingepakt, die staat daar. Ik neem vandaag geen normale tas mee. Ik neem vandaag een strandtas mee. Vraag me niet waarom. Maar ik vond hem gewoon heel erg leuk. Deze neem ik vandaag mee. Ook een beetje kleur. En die andere tas is voor vandaag iets te klein. Dus vandaar dat ik deze tas meeneem. Mijn eten is sowieso klaargemaakt beneden. Drinken staat al klaar, ontbijt en al. Dus ik zou zeggen, let's go to school. Ja, ik ben helemaal klaar. We kunnen gewoon alweer gaan. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag woensdag en ik ben wakker, aangekleed en al. Het ziet er super lekker uit buiten. Het ziet er, nou ja, niet eens, ik wilde 4 zeggen, maar het ziet er 10 keer lekkerder uit als gisteren. Ik ben nu eens lekker aangekleed. Ik heb lekker een simpel shirt aan. Ik weet niet eens meer waar deze vandaan komt. Blauwe halve broek en mijn zwarte bootschoentjes. Die zitten gewoon zo lekker. Ik neem me daar mijn rugtas een keer mee. Ik heb natuurlijk al een hele tijd dat ik die handtas meeneem, maar daar word ik nou een beetje ziek van. Dus ik neem lekker mijn rugtas mee. Ik ben lekker aangekleed en al lekker getoucht vanmorgen. Dus ik ben lekker fris en fruitig. En ik ga lekker op naar school. Ik ga mijn eten pakken, mijn drinken pakken. En onderweg naar school. Dus goedemorgen allemaal. Het is donderdag. Zoals gezegd heb ik gisteren niks meer kunnen vloggen. Ik ben huiswerk bezig geweest. Ik heb opgeruimd. Ik ga proberen vandaag de vitrinekast leeg te halen, want die gaat namelijk naar beneden. En dan komt er meer ruimte in mijn kamer. Maar goed, ik ben inmiddels weer wakker, zoals altijd natuurlijk. Je kan het zien.
lekker aangekleed. Ik heb dit topje aan van de, als ik het goed heb, is deze van de H&M. Deze heeft allemaal ankertjes. Ik vind het heel cool. Blauwe broek en mijn bootschoentjes. Ik loop zo lekker dat ik geen ene andere schoen meer aan wil. Dus ik zit erover te denken om toch nog heel sneaky een tweede paar aan te gaan schaffen. Maar dat komt nog. In ieder geval ben ik klaar. Ik ga naar beneden. Ik ga mijn eten doen. En ja, dat allemaal klaarmaken. En dan ga ik alweer naar school toe. En ik heb vandaag lekker weer mijn rugtas bij. Lekker chill. Nou ja, ik zie jullie als ik terug ben. Helemaal. Het is inmiddels vrijdag en het is alweer de laatste dag van de week. Ik ben inmiddels thuis. Het is avond. En ik ga slapen. Ik heb vanmorgen helemaal niet gevlogd, omdat ik moest me binnen 3 kwartier helemaal klaarmaken. En ja, ik heb het... Ja, druk kan ik ook weer niet zeggen, maar ik heb best wel een zware dag gehad vandaag. Ik ga het hele weekend huiswerk maken. Zoveel mogelijk. Dus dat ga ik natuurlijk ook wel ontzettend veel mee bezig zijn het weekend. Maar ik ben vanmorgen dus helemaal vergeten te vloggen. En vanmiddag ben ik een tijd langer op school gebleven om huiswerk te maken. Vervolgens ben ik naar huis gegaan. Toen ik thuis kwam ben ik gaan eten. En toen ben ik naar mijn opa en oma gegaan om wat te brengen wat ik op school had gemaakt aan eten. En ja, dat heb ik nu gebracht. Ik ben nu weer thuis. En ja, ik ben heel erg moe. Ik denk dat je het wel kan merken. Ik weet totaal niet wat ik moet zeggen of wat ik wil zeggen. Ik ga de vlog gewoon afsluiten. Ik bedank jullie voor het kijken naar deze weekvlog. Doe deze video natuurlijk een blauw duimpje omhoog als je hem leuk vond. Abonneer op dit kanaal aan die kant. En kijk mijn vorige video terug aan die kant. En dan zie ik jullie heel erg snel weer bij een nieuwe vlog. Doeg!